In de zomer van 76 toen had mijn buurmeisje Ali een LP van ABBA gekocht en die was er helemaal lyrisch van. En toen ik hem gehoord had, dacht ik, ja, die wil ik ook. En zo is die muziekliefde eigenlijk ontstaan. Ja, ik wist al van jongs af aan dat ik gewoon niet op meisjes viel. En eigenlijk bood de muziek van ABBA mij de bescherming. Waarin ik lekker in mijn eigen wereldje kon dromen en genieten van mooie dingen en vooral een grote fantasie kreeg. Ja, en veel later heb ik echt pas mijn coming-out daarin gehad. Maar op dat moment was het veilig, de muziek in mijn eigen wereldje, op mijn kamer, bij de pick-up. Pas met de intree van internet, ja, toen werd de wereld natuurlijk heel groot kijken. En op dat moment werd het gevoel ook weer aangewakkerd dat je denkt van ja, dit zit zo diep geworteld. Ja, dat ik weer hetzelfde beschermde gevoel en veiligheid kreeg als toen ik een jaar of 11. En toen is ook zeg maar, het verzamelen weer heel erg op de voorgrond komen te staan. In 2011 heb ik meegedaan aan het programma van SBS Wat zou je doen met die poen? Daarin kon je dus je wens ten uitvoer brengen. En ja, mijn wens blijft gewoon om mijn eigen ABBA-museum te krijgen. Gewoon om de spullen die je al die jaren hebt verzameld te laten zien. Dus dat iedereen ervan kan genieten. Ja, de prijzenpot was €10.000 en je ging pitchen voor de jury van 3 bekende Nederlanders. En als alle 3 dus akkoord waren, dan kon je meedingen naar die €10.000. En die had ik dus mooi kunnen besteden voor mijn eigen ABBA-museum. Helaas is het niet gelukt, dus we blijven proberen. The winner takes it all. The loser standing small. Ja, dit is de banner die ik gebruikt heb voor mijn 50ste verjaardag. Dat is een hele grote. En dit is de officiële banner die gebruikt is voor het Songfestival in 2011. Ja, dit is een cadeau geweest omdat ik 50 werd en deze is gebruikt voor het themafeest voor mijn verjaardag. Thank you for the music, the songs I'm singing. Thanks for all the joy they're bringing. Ik zou het liefst toch nog mijn eigen kleine mini-museum gaan maken. Ja, na 40 jaar verzamelen heb je een mooie collectie en nu is het alleen voor mezelf en voor de vrienden. Maar het is ook gewoon mooi om dat op een creatieve manier groter te maken, zodat het voor meer mensen toegankelijk is. En van alle spullen die ik heb, zijn ook best wel hele persoonlijke verhalen en die wil ik toch graag verder vertellen. Ik ga er nog steeds voor.